Oer een paar maanden maar dit appartementencomplex onder de Kuperstritten in Burgum klaar wezen. Er worden 39 appartementen gebouwd. En die kunnen net rap genoeg in de ver hier komen. Er is zeker flat voor appartementen en zeker dicht bij het winkelcentrum en zo. Dat is echt belangrijk. En we hebben een grote vraag naar appartementen en dat bereikbaar is voor deze doelgroep. 45 plus en ouder. Het oude gebouw wie een vervanging ta. Het nieuwe complex wordt bouwd door Dijkstra Draaisma op een bijzondere wijze. Er wordt werken nevens het saneerde droogstapelsysteem. Dat al tappast wordt bij reguliere wenningen. We hadden het systeem onpast en we kunnen dan ook het 4 lagen maar heeg bouwen. En het achter ons het resultaat zien. Dus we kunnen in no time zo'n redelijk traditioneel gebouw, die in de kast nog traditioneel is, heel snel dichtmaken. En heel snel steeds maar binnen wat er dicht krijgen, zodat we volle sneller bouwen kunnen. Op deze wijze kon de complete zijkant van het gebouw in één dag pleegd worden. Die komt dan bij u uit de fabriek, uit Dokkum. Die komt op bokken, steeds maar wordt die stapel. Die wordt met een vrachtwagen gebracht en de kraan die draait ze ervoor. Dus het metselwerk wat normaal op de bouw dienen wordt, dat wordt bij u in de fabriek al omgebracht. Op een volle efficiëntere manier. De 39 appartementen worden in kwarten verjoen. Voor Burgum is het een goede zaak dat er wenruimte bij komt. Ook gaat het hier om hier appartementen en geen keephuizen. Daar ben ik mee dwanden om een week bij Burgum ergens in te richten. En ik hoop dat in januari de Rier daar een besluit toeneemt. En dan kan ik daar de bestemmingsplanprocedure starten. En dan hebben we het vaak meer over grondgebonden. Maar ik daar wil proberen gemengd te bouwen van verschillende doelgroepen. De nieuwe bewoners moeten takkel meer maaitijd in het gebouw wen je kennen.